Dit is onderdeel van het dijstige libben van Theo en Jenke de Jong in Zuid-Afrika. Maar op dit stuit genieten ze tijdelijk in een vakantiehoeske in Westergeest. Want ze binnen voor even waarom. In Zuid-Afrika doen ze al 10 jaar evangelisatiewerk met het van jeugd en jongeren. Een keuze die ze iets in vol geloofsvertrouwen maken ha. In de Maat-Friesland joegen ze alles op, maar ze hadden nog volle meer van waarom kregen. Volle meer mensenkennis, volle meer dat als probleem zit. Het is net één oplossing. Luister je naar orenmeesten, luister je naar hun probleem. Meer levensrijkdom, wie is het? Ja, hoe mag dat zeggen? Ja, dat. De familie werkt en wennet met Harnt was Zwan in de slappe weekend van Nijsna, in het zuiden van het land. En ook daar speelt corona een grote rol. En dat griep vaak nog volle dieper in dan hier het geval is. Er zijn wel mensen die een beetje een uitkering krijgen, maar heel veel mensen net. Dus dan haast ik voor geen inkomen. En hier is vaak nog altijd een backup. Je bent nog uitkeringen als het werkeloos wordt, maar dat is daar volle minder. Dus het is daar volle jaar honger. Theo en Jenke zetten haar met passie in voor de arme bevolking en benamend voor de jongere generatie. En dat is nevens harren van libbesbelang. We zien heel veel mensen die onder drank verslaafd zijn. En de ouders dan van de band. En heel veel band die worden daar het slachtoffer van. Prutte hopeloosheid in de omgeving waar we wonen. En dan beginnen ze te drinken. En de ouders, daar worden de band de dupe van. En we willen echt van die band er wijzen. Aan de keukentafel in Westergeest fonkelen de eigen van Theo en Jenke als ze praten over haar nieuwe droom, de Lighthouse. Het gaat dan over de bouw van een multifunctioneel kinder- en jongerencentrum in Karatra. Een plattelandsdorp in de buurt van Nijsna. We hebben nu een stuk groen. Krijg 4 december hebben we de handtekening gezet, hebben we de groen onkocht. Daar hebben we 6 jaar mee bezig geweest, dat wordt wat langer daar. En wie werken daar nou nog met een tijdelijk een jongerencentrum vanuit een paar containers en een tent. Maar daar willen we echt een vast, mooi gebouw van meidje. Daarnaast moet nog een beheerdershuis komen. Daarnaast moet nog een studentenhuis komen. Want we willen eigenlijk een soort kinder- en jongerenwerkers tussen hier beginnen. Maar Lighthouse, dat multifunctioneel kinder- en jongerencentrum, dat is het eerste wat we doen willen. En daarin komen al die activiteiten samen. Daar komt ik Slierplak, dat is de conferentiezorgorkest Verheiden en Mem. Want wat ik zei, alles moet dat doel wijzen, zodat bijna jongeren een betere toekomst krijgen. En als ze weer omkomen naar Friesland, het zoek kennen. Maar het ken ik zo van net. Ja, zolang het wie nog eens werkt, dan blijf ik gewoon in Zuid-Afrika. Wist je, dat is ook wel lekker ontspannen. Dan wist ik gewoon, we krijgen aan weer een seintje. Of wat hoogst waar, maar dat denk ik. Ja, altijd komt. En hoogst maar net.